Hallo back Legion en welkom bij een nieuwe part van Doom 3 BFG. We hebben hier armen en ammo en andere dingen. En we moeten volgens mij nog verder terug. De jongen die ziet er erg knap uit. Tenminste, volgens mij moeten we toch verder terug of komen van deze kant. We komen van deze kant. Never mind. Dus we moeten holy crap die kant op. Staaf! Dank u. Dat was een verrassing en geen aangename. Maar daarvoor gaan we even naar de treatment toe. Dan hebben we gelijk onze HP weer terug. En dit zijn de Alpha Labs. Dit is nieuw. Hier zijn we nog nooit eerder geweest. Mispoes. Mispoes. Miss Push. Na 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 na. Zo. Ben je normaal een beetje barrels gooien, jongen? Ik ben Donkey Kong niet. Ga eens weg. Oh, die barrel is wel echt mooi geland op zijn voeten. What the fuck? Oké, dat was wel mooi. Don't stop, buddy. There's nothing you can do for me. They're all gone. Hij ziet eruit als een varken. Hij is echt een varkenskop, die gast. Ja, zeg dat wel, ja, dat was een verrassing voor iedereen, jongen. Fuck ja. But they're all cut off from each other. Ah. Try to find them. Dus er zijn er nog wel veel meer. Nou, dat kwam ik ook achter de game. Maar er zijn er dus nog wel meer, maar die zitten, ja, ze zijn allemaal los. We hebben geen manier om bij elkaar te komen. Oeh, dat is donker. Sowieso dat wij worden gebuttfucked ergens hier. Wow, rockets, BFG cell, what the fuck hebben we allemaal gekregen, joh. Oeh, krijgen wij de BFG gun. We gaan het met de shotgun. Nee, what the fuck. Wacht even, hier BFG cell en ander spul gekregen, maar... Niet dat wat we daadwerkelijk zoeken, what the fuck. Hier kunnen we ook niks doen. Spring en dan crouch, dank u. Maar we moeten dus een PDA vinden. Oh, hij gaat opslaan. Hi. Staff? Dank u. Wat doet die dude hier überhaupt? Neem aan dat we hier weer naar binnen moeten. Nou, dat is nog steeds dezelfde PDA gekloot. Zeg, mooi hoe ik al naar achteren liep. Gewoon puur om extra ruimte te hebben tussen mij en dat wat mij ging buttfucken. Hi! Oh god, twee zelfs. Haha, strafe killed, bitch. Oké, we kunnen er nu langs. Ik weet niet of we daar blij van moeten worden, want dat ziet hier niet echt positief uit. Er is sowieso iemand hoogst ongesteld. Sowieso heel erg ongesteld. Oh. Staaf? Dank u. Een beetje achter en voor mij droppen en het licht uitdoen. Vind je dat wel normaal? Staaf? In de name of weet ik niet wat. Ik bedoel, auw, ik bedoelde denk ik ook in de naam der wet. Maar dat kwam er niet helemaal zo mooi uit als ik bedoelde. Mispoes. Hij moet beter leren aimen. Oh, sowieso dat dit echt een buttfuck plek is. Hallo meneer.
Hij heeft exact dezelfde kop als die andere gast, alleen hij heeft geen helmpje op. Ja, als de, hier kunnen we verder niks, kunnen hier boven niks. En hier is een hele grote glazen ruit en heel veel bloed hier binnen. Als dit buttfuck plaza niet is, dan weet ik het ook niet meer hoor. Zo ziet er hier wat buttfuck. Security override. Zie? Holy crap! Dat is een lief neushoornachtig ding. Zie, ik zag toch die ruit. Dat was wel heel voorspelbaar. Ruit gaat kapot. De ruit gaat niet kapot. Au. Wow. Oké, wow. Dat was wel een beetje anticlimatisch. Dat was serieus wel anticlimatisch eigenlijk. Zo'n fucking lomp dier. Twee schoten met een shotgun en hij is dood. Dat is wel een beetje slecht. Maar hey, we kunnen door de deur. Hallo. Oh, for fuck's sake. Ja, dat was... Oké, nou zijn het er 3, 4. Eigenlijk had hij eruit moeten stormen. Dat was veel enger geweest dan gewoon zo aankomen lopen zoals wat hij nu deed, maar... Ach ja. Beetje achter mij spawnen, jongen. Vallen, creepy... pedo. Kijk, en daar... Ja, ik heb het over alles al gehad, maar... Overal gaan deurtjes open en dan... word je geraped. Ah, Johan, Moses. We hebben de PDA van Moses gevonden. En dan heeft hij waarschijnlijk een mail. Free stuff. Storage. What the fuck? Nergens staat een fucking code bij trouwens. Dus dat is wel fucked up. We hebben geen code hier staan. Hey, kijk, we zijn boven waar de monster was. Bravo team reports there's some sort of unidentified growth taking over parts of the base. Okay. I don't know what it is, but it can't be good. Stay sharp. Unidentified growth, dus er groeit iets in de base, oftewel komen een vieze gel gooey rommel tegen. Hey! Kijk wie we daar hebben. We can't do it here. We'll have to access the system somewhere else. All right, let's go. Ah, we zijn hier nog een beetje. Oké. We waren daar weer waar we in het begin al waren, zeg maar. Oké. Het is hier erg donker en rood. Ah! Oh ja, dan komt dat creepy kind. Was dat een kind? Oh nee, dat was een kind. Dat was een andere game volgens mij.
Ja, dat was een andere game. Was dat niet Dead Space? Ik weet nog wel eens. Volgens mij was dat Dead Space. Dat er zo'n kind tegen je praat. En dan, ja, volgens mij is dat Dead Space. Maar ja, dit is dus, ik heb daar wat mooie handen. Dit is zeer lekker, al die rommel aan de muur. William Banks, Director of Operations. Oké. Okay. Nou, we gaan weer terug. We hebben een keycard, dus we kunnen nu... kunnen nu weg. Weg van hier. Zo, daar. Oh, nog iemand. Kijk, die vallen wel mee, want je ziet ze echt inspawnen en shit. Soms staan ze achter muurtjes natuurlijk, campers, motherfuckers, maar... Ah, hier waren zij net trouwens. Hey, armor. Network login. Kunnen wij iets dan? Error. Network connection failed. Dat probleem hadden zij dan dus ook, denk ik. Dus dan komen we niet zo ver. Peekaboo. Ja. Yeah. Dit ding is kapot. Moesten we daar beneden niet nog iets doen? Ja, toch. Volgens mij konden we nog iets doen bij die andere gast. Ah, hier waren we zelf achterkomen. Oké, nou maar. We zeggen, hier moesten we op zo'n ding doen. Om access te krijgen. Hi, Alpha Labs 1. Dat is onze next destination. Ik ben zeer benieuwd. Ja. Nee, klopt. Ja, moet je bakken gaan. Met je gejakt. Het zou ook leuk zijn als de fucking deur op gaat. Dan moeten we op een knopje drukken. Find personnel elevator that leads to Alpha Labs level 2. Oké. Ah, allemaal zombies. Niks achter ons? Nee. Zo zie je vrij weinig, moet ik zeggen trouwens, zonder lampje. Dan zie je echt verdomd weinig. Beter gezegd gewoon helemaal niks. Hey, een treatment station. Lock doors, primary lights on. Uh-oh. The UAC takes pride in its safety record. Please follow UAC procedures. Oké. Area lights on, access doors open. Okay. Ik denk dat ik trouwens wel veel van Bravo Team vind en die zijn elke keer dood. Ik denk dat dat het probleem is van Bravo Team, dat ze elke keer dood zijn als ik ze vind.
Pak af, jongen, spring het kut hier. Spring, geit. Oeh, zo'n mooie. Hier kunnen we niet heen. Au! Oeh, damn. Sowieso door de Bravo Team. Het Bravo Team leeft zelfs gewoon nog. Fatsoenlijk, volgens mij. Dat lijken geen eens robots. Die willen maar gewoon alleen dood hebben. Dat is hun enige doel, volgens mij. Fuck off. Mispush. Ah ja, dit weet ik zelfs nog. Dit kan me nog herinneren met die big ass laser. Dat is leuk speelgoed. Kijk, maar zij praten echt. Huppel de pup suspect. Ik weet niet. Maar ze ontploffen wel raar. Ik weet niet of ze nou wel of niet leven. Ik heb er een beetje mijn twijfels over. We hebben Kyle Huppel de Puppel, Kyle Burger, EPD accident. The elemental phase deconstructor is fully operational. The research data we have gathered so far is very impressive. Unfortunately, we had a terrible accident last week. Research assistant Patterson. We gaan even wachten tot hij die code zegt. And witnesses say he appeared to see something. It was like something was talking to him. Okay. And, he backed right into the particle beam. Oh. It was not a pretty sight. Hij was een beetje dom ook in een particle beam te rennen. He lived a few minutes, although I'm not sure you can consider that living. But they say his eyes rolled back and forth and he was trying to talk, although after losing that much brain matter, I'm sure this is reflex actions. Anyway, due to this, I have enacted new safety protocols in the lab. And we have stocked one of the storage cabinets with emergency medical supplies. The code for the cabinet is 752. Hey, 752. Dank u. Medical supplies. Nom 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 nom. Hey, dat hebben we dus ook gehad. Oh. Help. Dat was een klein beetje apart. We moeten daarheen. Ik kan zeggen, we moeten die deurtje op hebben. Nou kunnen we er wel langs. Dat was echt zo te verwachten. Vandaar dat ik al aimde op rechts. Dat was echt te verwachten dat er wat ging gebeuren. Oké, die jongen aan de overkant druk dood. Zo moet dat. Dat zijn ook meds. Ah, dan gaan we naar binnen. Dan moeten we alleen even wachten tot die fucking beam er is. Geweest. Anders gaan we dood namelijk. En dat is geen fijne dood. Dus we gaan ook even opslaan trouwens. Voor de zekerheid. Maar ik zie daar ook nog iets liggen. Dus dat pakken we ook nog even op. Shells. Volgens mij kunnen we wel bukken onder die beam trouwens. Maar ik weet het niet zeker. We gaan terug van die gokken. We gaan rennen als een motherfucker. Hi. Ik weet niet wie help me zei, maar de jongen is dood. Zo, komt er ook een uit het donkere zet. Tank kunnen hier wel van langs lopen zonder ding. Ah, hier, power issue. Battery reserve on backup files. Backing up files, backup complete. Shutting down. Is dat positief? Oh, dit is echt Rape Mania. Dat klinkt echt fout trouwens, Rape Mania, man. Uh-oh.
Maar dat is zo, want kijk hoe fucking donker het is en hoe fucking close quarters dit is. Maar ja, als het alleen maar zombies zijn, is het nog wel goed eigenlijk. Dan boeit het me niet zoveel. Zombies zijn niet echt zo moeilijk. Oké, wel als er een hele grote groep komen. Allee, hier kunnen we niet langs, maar we hebben wel een shotgun opgepakt. Dus laten we die ook maar gebruiken. Dat is dan met de game suggestie van gebruik dit wapen om veilig door te komen. Anders word je gebutfucked. En ik kan me nog herinneren dat dit echt buttfuck land was. Dat het echt super close quarters was, zie. Wat zeg ik? Is deze deur open? Nee. Oké, dan moeten we die kant op. Hey, een PDA. On Jack Smith. Seal breached pipe section. Ceiling breach. Fire extinguished. Ah, mooi. Nou kunnen we daar dus langs. Bij die deur. Maar dat is echt Bravo Team, die praat zelfs nog. Waarom doet Bravo Team ons dat aan? Oh, er komt opeens ook Bravo Team en een monster. Kijk, ik weet niet wat ik van Bravo Team moet vinden. Ze komen samen met een fucking monster uit één fucking hok. Dus zou je toch denken dat ze wel... bezeten zijn ze maar, ook al praten ze wel met elkaar. Dan nog, ik weet niet. Ik vind het raar. Persoonlijk. Dus volgens mij is Bravo Team ook gewoon bezeten door de duivel, zeg maar, of de hel, of leefzijnde hel, hoe je het wil noemen. En... oh, dat is mooi. Oh nee, niet dat. Voor mij waren dat al een kutkring in die twee koppen. En vier armen. Oh, never mind. Oh, het waren er heel veel. Kijk, ze lopen ook. Ze kunnen meerdere dingen. Ze kunnen lopen. Of. Was dit? Of wat ook. Het valt nog mee. Moet hij niet dood? Staaf! Hij is wel dood, denk ik. Kijk, maar hier kunnen we niet doen. We kunnen wel door de half. Dan komen we er daar weer uit, overduidelijk. Oh, zo gezellig. Zo leuk in de sewers. We hebben nog iets HP meegepakt, niet dat het zo boeiend is, maar... het is iets! En dat is goed. Je hoort die dude gewoon praten hier ergens, dus... oké, volgens mij hebben we... nee, hier hebben we zelfs niet eens wat. Dat is niet de leef. Ah, de game slaat op. Dat is heel goed, er staat een man daar. Heel mooi, achter een barrel. Dat is de perfecte cover. Achter een soort rode barrel. Een oranje, maar gaat om het idee. Ik hoop dat je het nog wel leuk vindt. Als je het leuk vindt, geef een dikke thumbs up. Deel met je vrienden en zet hem met je favorieten. Dus ik weet de volgende video. Later.